Hi, mijn naam is Roy en ik heb vandaag heel erg doorgebracht bij wakeboard- en waterskipark Logan in Queensland. Een half uurtje van Brisbane vandaan. Het enigste en tevens ook het grootste waterski- en wakeboardpark van Queensland zelf. Ondanks dat we in Nederland zelf ook veel van deze park hebben, is dit park echt wel gewoon bij uitstek verre het mooiste wat ik tot nu toe gezien heb. Enorm waterpark met de volledige faciliteiten van een bar, restaurant, goede menukaart. Je kunt er lekker chillen, je hebt een speelplaats voor de kinderen, een barbecue gebied. Je kunt er picknicken met de hele familie. Eigenlijk kun je gewoon heel de dag doorbrengen. Het park zelf, je kunt er gaan waterskiën, je kunt er wakeboarden, je kunt er kneeboarden, een monoskiën. Eigenlijk kun je er alles doen. En alles wat je kunt doen wordt ondergedaan onder professionele begeleiding. Dus of je nou nieuw bent, beginner of een professional, alle medewerkers, naar mijn mening, zijn dusdanig ervaren in de sport zelf. Of met de theorie dat ze je eigenlijk continu kunnen helpen en assisteren. Dus met de hele groep waarmee wij vandaag hier geweest zijn, is ons allemaal gelukt om overeind te komen, rond te gaan en wat leuke dingen te doen. Leven van beginners, ook voor professionals, genoeg faciliteiten. Er zijn schansen, er zijn relingen, er zijn genoeg obstakels waarover gesprongen geworden, gegrind kan worden. Noem maar op, van alles en nog wat. Dus allemaal echt een groot meer, speciaal voor deze activiteiten. Of je nou met een bedrijf komt, je schijnt met een kinderfeestje te komen, groepsuitjes of gewoon met je vrienden. Echt een topdag gehad. Ik heb pijn in mijn arm, ik ben vermoeid. Echt geweldige activiteiten. Absoluut aanrader om hier te gaan waterskiën of gaan wakeboarden.